Zo, nu gaan we even naar mijn baas, het kantoor van Groot Hellevoet. En daar gaan we een nieuwe politiepaskaart ophalen. 2018. Ja, en dat gaan we nou even doen. En ik zie geloof ik net, als ik nou naar buiten loop, vlokjes sneeuw. Ja, ja joh, kijk nou. Kan je dat zien? Het sneeuwt, het sneeuwt. Lichte sneeuw in Hellevoetsluis. Oké. Hey, later. Zo. Kijk. En nou sta ik voor het kantoor van het leukste bedrijf waar ik voor werk. En dat is Groot Hellevoet. En dan gaan we even de kaart ophalen. Lekker. Het sneeuwt, het sneeuwt. Nou. Kijk eens even. Toby helemaal blij. Hey, Toby? Toby helemaal blij. Toby. Woe! Zo, nou, tot dusver sneeuw in Hellevoetsluis in de tuin van Wil. Later! Woe! Zo, je ziet het zeker niet, hè, die sneeuw. Kijk eens. Wow, randje sneeuw. Hallo Kiva, ook in de sneeuw? Ja. Wordt gehouden in het theater. Kijk het publiek aan, geniet en lach, sta van hier tot de maan. Ja, ook nog heb je kans en vertel je verhaal. Kijk, nou, we zijn officieel begonnen. Welkom allemaal. Goed om jullie allemaal te zien. Fijn dat er zoveel meegekomen zijn. Allemaal al natuurlijk. Best spannend. Of valt het nu al mee? Hoe gaat het met de zenuwen? Beter. Beter? Ja, ja. Beter. Ja. Komt helemaal goed. Komt helemaal goed. Straks zie je ze. Kijk. Kijk eens even. Drie man sterk. Ik ben Annette Rietveld. Ik ben inderdaad theatermaker en singer-songwriter. Ik heb hier in Hellevoetsluis een stichting opgezet, Stichting Theatertuin van Voorne, waarmee wij ook een hoop met amateurs werken. We hebben een heel groot evenement gehad, een aantal jaren terug, Jesus Christ Superstar in de Vesting. Een jaar daarna hebben we dat in het Bres gedaan. Ik ben ook lid geweest en heb ik destijds opgezet De Losbandige. Ik weet niet of dat bekend is. We hadden allerlei amazing shows, ook in Hellevoetsluis, Brielen, Spijk en Nissen. Elk jaar doe ik nog steeds de eindmusical van groep 8 op het palet regisseren. Daar help ik altijd mee. En ja, wat moet ik verder nog zeggen? Ik schrijf liedjes, ik speel gitaar. Nou, dankjewel. Ja. Kijk, heel goed. Ja. Goedenavond, ik ben Patrick Altorf. Ik ben conrector op scholengemeenschap Maarland in Brielen. Theatermaker, voetbalcoach en docent Nederlands. En ik ben vooral heel erg benieuwd hoe jullie talenten, voorleestalenten, omgaan met deze druk. Het is ontzettend spannend. De zaal zit naar je te kijken. Wat doet dat met je stem? Wat doet dat met je emotie? Ik ben er heel, heel erg benieuwd naar. Dus ik wens jullie een hele fijne avond. Nou hoi, ik ben Anouk en ik
werk onder andere voor Telekids en voor RTL Talent. Daar regisseer ik en ik maak theater. Ook ik ben ontzettend benieuwd naar vanavond. En ik wens jullie in ieder geval van op deze kant alvast heel veel voorleesplezier. En laat ons verrassen. Heel goed, dankjewel. De jury, mogen naar je plaats. Want wie... Lieve Kitty, vanaf zondagmorgen tot nu lijkt de afstand van jaren. Er is zoveel gebeurd of het lijkt alsof de hele wereld zich plotseling omgedraaid heeft. Maar Kitty, je merkt dat ik nog leef. En dat is de hoofdzaak, zeg verder. Ja, inderdaad, ik leef nog, maar vraag niet hoe en waar. Ik denk dat je vandaag helemaal niets van me begrijpt. Daarom zal ik maar beginnen met je vertellen wat er zondagmiddag gebeurd is. Om 3:00, Hello was even weggegaan om later terug te komen, belde er iemand aan de deur. Ik hoorde het niet, daar ik lui in een lichtstoel op de veranda lag te lezen. Even later verscheen Margot in opgewonden toestand aan de keukendeur. Er is een oproep van meter de lucht in. Maak je geen zorgen, lacht ik. Nou, vandaag wordt er nooit meer gezoend. Ik heb alleen een flesje T-Pex nodig. Hij liet zich weer op bed vallen en verstopte zijn gezicht achter een nieuwsdroep. Krum, zijn vinger wees naar een enorme stapel chocolade. Enorme stapel boeken. Vinger wees naar een enorme berg troep op zijn bureau. Na een paar minuten zoeken vond ik het oude flesje T-Pex zonder kwastje, vastgeplakt aan een leeg wiskundeschrift. Heel geschikt voor mijn nieuwe uitvinding. De roze kauwgom was ondertussen zacht en kleverig geworden. Ik trok er de helft van af en plakte het stevig om mijn linkermond toe. Nu ga ik voor jullie een stukje voorlezen. Hoe de zee kwam. Ik ging bij Bertje kijken. Hij lag in zijn bootbedje, helemaal aangekleed. Hij had zelfs zijn jasje aan en zijn muts op. Hij sliep weer. Zijn vuistjes lagen gebald langs zijn zij. Ik klom bij hem in het bedje. Ik was nog niet bang. Slaperig luisterde ik naar de storm en het kletteren van de regen tegen het raam. Ik fantaseerde dat Bertje en ik in het bootje helemaal naar Afrika zouden varen en daar aan land zouden gaan. Als we honger zouden krijgen, zou ik een dikke vis vangen en die aan de stok krijgen. Ik lees uit het boek Afblijven van Corrie Slee. Ik heb het boek uitgekozen omdat ik het leuk en leerzaam vind, omdat je kan leren over dat je geen drugs moet gebruiken. Ik ga nu voorlezen uit het hoofdstuk 2. Wat hiervoor gebeurde is dat Melissa in een videoclip mag spelen van een bekende rapper. En Jordi heeft schoonmaakspullen zijn oor gekregen. Maar wat er allemaal daarna gebeurt, dat vertel ik in dit stukje. Zodra Melissa de volgende dag op school in de hal komt, barst het gejuich los. Mag ik jouw handtekening? Roepen haar klasgenoten. Melissa wordt er verlegen van. Ik weet niet of ik dit doe. Misschien durf ik het wel niet. Je gaat het helemaal maken, zegt Björn. Zo, dat was hem weer. Kort vlogje, maar toch wel weer een vlog, toch? Vlog, toch? Ja. Hey, was leuk. Bedankt voor het kijken op het kanaal van Wil. En morgen weer een nieuwe vlogje. Dus ik zou zeggen, kijken en God love you all. Als je dat maar weet. Hoi.